de oergrond van ons bestaan. Dat is wie je bent. Bewustzijn en vorm. Onafscheidelijk, altijd tezamen. Nooit de een zonder de ander. Onmogelijk om een apart bestaan te hebben van wat dan ook. Ja, ik zit wel op de preekstoel. Vanochtend, hè? Ja. Wauw. Zo serieus, met weinig lachen. Hè? Ja, ja. Het nu-moment, hè? Ook dat, het nu-moment. Dat is wie we werkelijk zijn.